naar Groningen werd het een beetje bij, dan is het een beetje wat minder, maar als bij de zomerdag is het hier, dan ben ik mooi op schouw. Ja, ben ik trots in de natuur. Boetenposten mieren, de heidebulten hier. Ik vind het prachtig. Ik vind het prachtig. Het is een hele mooie hobby. Er zit een prototiert in. Maar ik heb een beeldfoto's van altijd van Harkema. Als er wat weer te beleven in Harkema, dan ben ik erbij. Mijn Sinterklaas, mijn Christiert. Het is een prototype nog. Ja, wat is nog tussen achter de geraniums? Je bent op leeftijd. Ik ga een leeftijd bereiken, maar ja, ik vind het prachtig mooi. En je mag daar wat meteen gaan. Toen het huis was, slepen we hier altijd al om. En dat bloed bij deze omgeving. Het is hier toch een hele mooie omgeving. Je hoort van alles wat daar. Uit een tros shop hier een rij, dan shoppen dit hier zijn wat. Dat is toch prachtig mooi. Je hoort altijd net de zijde van naar de bosken in of dit, maar hier in deze omgeving is het mooi. Zo, kijk, ik ben je onderwijs en het is al hier tussen de hoorn op en al hier roepen ze om me, fuck u. Of ze roepen me, waar zit nou beginnen? Zeg ik, alles te weten en is goed. Ja. Je bent op leer bekend aan de bondenhoen, zeggen we hier. Zo. Deze foto die ik nam in bij Blauwverlaat, bij Reehel. Dat ziet er mooi op met de wassen. Ik denk, nou, op is je gaat tot de camera net bij jou. Ik werk het, ik ga daar mooi zitten. En nou zeg ik om je trill, je een Leeds beetje. Ja. Zit je dat ik in de waai moet fotograferen? Nee. Dat is spanning. Spanning. Wat stress erbij en dan krijg je dat er ook wel wat beetje bij. Je beleven van alles als je wat ouder wordt en dan krijg je dat momentelijk. En dan zit ik erbij. Ik kijk een hele mooie verzameling met oude foto's en dit en dat. En met oude camera's heb ik een stuk wat. Maar ik ga lang naar dit stellen, want daar heb ik de ruimte niet meer voor. Nou ja, zo hebben we dan in de regel een beetje wat met de verzameling met oude foto's aan. Die hebben we een mooie lijst en dan hebben we van alle soorten foto's wat inzet. Zo haast deze, dat is een Rus van vroeger. Jammer dat zulke mensen, ja, hier net meer binnen, maar toch in ieder geval, dat is een mooie herinnering van vroegere tijden. Hier fietst ik altijd over Costa Tille heen, dan over de bregen, in zijn blijderbuik en ze roepen al hier, Antje. Maar het is een geweldige man. Ja. Je mag toch wat meteen hebben. Om een heel lang bij hoofd te werden en niks meteen, dat ken ik niet. Ik ben een bezig mannetje. Ik onderhoor mijn tuintje een beetje knap en ik ga ik nog zo'n licht klusje binnen door mijn tuintje te doen. Dat vind ik geweldig mooi, als ik er naar doen ken op mijn leeftijd. Maar we worden ouder en je moet er niet meer zat is.